We hebben enige tijd nodig gehad om de treurige gebeurtenissen te verwerken, voordat wij deze brief konden schrijven. Hoewel wij ons in ons normale leven nog niet hervat hebben, kunnen wij toch langzaam verwerken wat er gebeurd is. We hebben allemaal het ergste toe moeten ervaren in ons leven tot nu toe. En we zijn ervan overtuigd dat door uw snelle en onvoorwaardelijke, competente en bovenal empathische hulpverlening erger is voorkomen. Die mensen die waren aardig in paniek, ja, maar het was voor mij zelf belangrijk om gewoon rustig te blijven. En die mensen om gewoon goed mijn taak uit te voeren en die mensen uit het water te halen. Dat heb ik gewoon zo goed mogelijk proberen te doen. Goed, je bent 16 jaar, je bent nog vrij jong en je zat terug taart en terugpakken. Waar komt het wij? Nou ja, ik weet niet. Ik heb op zich al, als ik op zulke momenten zoiets heb, dan slaat bij mij alles dicht en dan doe ik gewoon wat nodig is om het gewoon goed te maken. En dat is het eigenlijk het enige. Ik weet echt niet waar het door komt. Is er een held? Nee, niet echt. Ik denk geen een van ons allen.